Iedereen van Concordiaanse en Smaltien in Hulpmiddelen, assesseur. En is samengesteld uit Sandra Ten, Ruud Oren, Andy Teuren, Meike van Heijden, Jan Kasten, Hanske Stevens, Club de Wijs en Lotte Jacobs. Start de show. Dankjewel, dames. Smaltien met hulpmiddelen Concordia Wonsen 77,1 punten. De jeugdteam met accessoires, het Smaltien van Concordia Wonsen met 77,10 punten naar Limburgs kampioen. Dat is de team was aan de winter was, Boeren,